Nee, dat is niet overdrukt. Nee, ik weet niet hoe je aan deze komt in onze verpakking. Gierig gasten. I have a family to support. Yo, welkom bij een nieuwe aflevering van de Gierig gasten. Ja, Joost, wij houden wel van een biertje, toch? Nou, als ik naar ons kijk, de loop der jaren zijn we redelijk dik geworden. Nou, vooral jij, spreek voor jezelf. Maar, als je brak bent... Yo, Martijn, kun je niet lachen? Je bent de cameraman, niet lachen. Als je brak bent, dan heb je gewoon zin in een burgertje, toch? Ik zeg eerlijk, ik heb gewoon altijd zin in burgers. Maar wij gaan vandaag laten zien hoe je zo'n super luxe 10 euro burger voor heel weinig geld kan fixen. Ja. Wat we voor deze truc nodig hebben is een hele goedkope skeren burger van de supermarkt. En waar vind je die? In een supermarkt. Kijk, dit zijn er twee voor €1,28. Deze wil je hebben. We zijn met z'n drieën. Wat gaan we doen? We gaan deze burger naar een luxe burgertent brengen en zeggen van hé, hij is helemaal koud. Ja, maar dit is niet echt de typische burger die je gespeerd krijgt bij een luxe burgertent. Nee, precies. Misschien een beetje sla erbij of zo. Een beetje sla. Ik zie €1, ik zie 87 cent. We hebben een winnaar. Zo, dit gaat het verschil maken, G. Voor €3 heb je dus 4 van die skeren hamburgers en een beetje sla. Ja, en de truc is om hier dan 4 luxe burgers van te maken. Ja, dus we moeten nu even het sla op die burgers gaan doen. Zal ik gewoon eerst gaan dan? Ik wil het net voorstellen. Succes, joh. Lekker gekookt, Nelen. Nu is het truc om naar een burgerbar te gaan om het papiertje waar hun burgers in zitten hier omheen te wikkelen. Dan moet je even een goede hapje ervan nemen. Oh ja, dat moet al lijken alsof ik... Het moet lijken alsof je een hap hebt genomen van, yo, de burger is koud, ik wil een nieuwe. Ah, net echt. We staan hier midden in de foodhallen van Rotterdam. Er staat hier een restaurant. Ik moet even zo'n papiertje hebben van zo'n burger. Die wit plastic. Dat is echt heel groot wat ik aan het doen ben. Ja. De kleine switch. En je moet even goed zeggen welke je had. Anders gaan ze kijken welke je had. Oh ja, ik had een classic burger, hij is koud. Hij is helemaal koud. Met kaas. Ja, oké, komt goed. I had a burger from a friend that is still cold. Like frozen. I don't know. Deze komt in onze verpakking. Dit gaf hij me buiten. Er zit geen sesam op de fik. Dus dit? Dat heb ik niet. Ik had een pickled burger met cheddar kaas. Maar mijn cheddar is ook niet zo en mijn kees is ook niet zo. Het is een hele andere burger. Ja, dat is veel groter, ja. Dus ik weet niet. Zal ik hem. Ik weet niet wat je van mij. Maar dit is niet mijn burger. Dit is niet jouw burger. Oké, ik ga hem even omhoog. Ja, is goed. Ja, dankjewel. Joosten. Nou, dat is alles behalve gelukt. Nou ja, die €1,25, dat ga je lekker zelf betalen. Ja, god. Maar grap, heel eerlijk, ik stond naast je. Jij staat er echt gewoon 5 minuten. Nee, ja, maar je moet toch laten zien, ik heb hij is koud. Een burger besteld. Hij is koud. Ik heb een burger besteld. Had ik al verteld dat ik een burger had besteld? Ja, oké, doe jij het op jouw manier dan. En je moet toch kunnen laten zien waarom die koud is. Gewoon, ik heb een burger besteld. En ik wil een nieuwe. Oké, jij bent aan de beurt. Zal ik het maar even doen dan? Jij mag het gaan doen. Daar is een hele lekkere hamburgertent. Hamburg. Waar komen burgers vandaan? Hamburg. Nee, Amerika. Stap 1, het papiertje. Die ga ik gelijk even halen. Yes. Stuk TV. Stuk TV. Jachtseizoen. Sinds jachtseizoen, jongen, we kunnen niet meer over straat lopen. Nee, inderdaad. Oké. Nou.
Knal hem erin. Sla. Klein happie. Oké. Zo. Klap. Ah, het is helemaal vies, hè. Succes. Hey man. Ik had net die classic burger besteld. En hij is een beetje koud van binnen. De cheeseburger had ik besteld. Ja. En hij is nog een beetje koud van binnen. Hij is koud van binnen? Dan is ja. Oké. Mogelijk om misschien een... Ja, ik zal hem doorgeven. Oké. Hey man, ik had net een cheeseburger besteld en de burger is nog een beetje koud van binnen. Een beetje koud van binnen? Ja. Ja, Wil je hem doorbakken? Sorry? Ja, ja, hij was nog een beetje koud van binnen, dus het dan een beetje doorbakken als het dan een... Ja, hij moet hij wel even nieuw maken. Oké. Twenty minutes later. Ah, dankjewel man. Yay. Wat een flikker weer uit ruiken. Ben je dat nou echt zo moeilijk? Ja. Het werkt. Maar ja, niet benieuwd. Er zit nog één hongerig knaapje hier. Ja. En dat is degene die nu aan het filmen is, Joost. Mijn beurt. Moet jij dat proberen? Proberen? Dat ik fix het gewoon. Heel goed. Ik heb een rapper. Een rapper van de Gracies. Het enige nodig heb is die skeer hamburger. Ja, hier. Kom maar op. Dit heb je vaker gedaan, hè? Zo. Burgers beleggen. Hap. Hop, ja. Hap van de vorm. Ja, hop. Kom maar op. Nou jongens, zet hem op. Komt goed. Ik heb jouw burger besteld. Hij is nog koud. Tenminste, die burger van jullie is koud en rauw. Okay, tenminste, het rauwe stuk is eigenlijk koud van de binnenkant, man. Ja, door aan de keuken. Sorry. Ja, de binnenkant is van het rauw. Ja, dus hier. Ik heb liever dat hij wel gewoon. Ja, dat is. Als je in het restaurant zit, dan kan je zeggen van mag hem doorgebakken hebben. En dan mag hem gelijk. Nee, maar dat dingetje, dat alles wat daar maar rood nog in is, dan is ook gewoon heel koud. Ja. Is het als ik dan wacht op de dingen? Ja, tuurlijk wel. Ik ga meteen voor je lekker goed doorbakken. Dankjewel, man. 20 minutes later. Bam, bam, bam. Jullie zijn zulke honden. Wil je een hapje? Mag niet. Dacht ik al. Nou, hartstikke leuk. Oh, ik mag wel een hapje? Ja, neem lekker. Mag jij hem lekker afsluiten? Helemaal goed. Hey, vond je het een leuke video doen? Duimpje omhoog. Vergeet ons zeker niet te abonneren. En ik heb ook wel eens gehoord dat mensen niet meer zien dat de video online staat zo moeten zoeken. Dus vergeet ook die notificatiebel niet. En dan zie je volgende week gewoon weer. Later! Doei! Later!